t'as rien. Ça y est, moi. Hier heb je dus een tekening waar ik wel blij mee ben. Dat is een meertje in Amherst in Massachusetts, waar ik dus mijn proefschrift geschreven heb. En het gedeelte daarvan heb ik dus de research hier op het strandje van het bosmeertje gedaan, waar we zwommen, waar ook bevers woonden en zo. Dus dit is een souvenir voor mij. En dat is dus gewoon een meertje in het bos, met helemaal omringd door allerlei geboomte. En allerlei figuren zitten er en staan er omheen. Hier zit er een te vissen, hier zit iemand op een biels daar op het strandje. Dus dit is een nieuw Engeland. En als je in de herfst daar bent, dan heb je schitterende herfstkleuren die ik zeg maar in deze zwart-wit versie kan zien. Ja. Waarom heb je het in zwart-wit gedaan? Ja, omdat het de suggestiviteit die gaat uit van zeg maar de duistere vlek hier en de hele lichte weerspiegeling eronder. De manier waarop lijntjes overgaan in zo'n natte vlek en daar verdwijnen. Het is een. Ja, ik hou van het. Ja, die tonaliteit zonder dat ik daar dan nog kleur voor nodig heb. Het is een strip rijstpapier met een tekening met zo'n penseel. Waarmee je dus zowel lichte vlakken als scherpe blaadjes, lijntjes, hele vage waterige dingen kan doen. En dat is een techniek die dus uit China komt. En daar al in de 11e eeuw op zijn hoogtepunt was. De grote Chinese landschapskunst. Daar zal ik ook een voorbeeldje van laten zien. Een van de hoogtepunten van de kunst überhaupt, dat is deze, dit is dus een heel groot panorama van, nou ja, 1,20 meter bij 45. Dit is deze? Dat is dit werk. En dat is typisch, in die tijd probeerden ze de hele kosmos vast te leggen door bergen en rivieren en kleine dorpjes op de voorgrond en een reiziger. Die op weg is in een immens verschiet. En dan zie je hoeveel detail en toch wat een eenheid dat vormt. En omdat het monochroom is, dus er zit geen kleur, maar uitsluitend inkt op wel verkleurde zijde, omdat het nu al wat 600-700 jaar oud is, heeft het grote eenvoud en toch ook grote suggestiviteit, zo'n landschap, vind ik. En hoe gaat dat? Kun je het laten zien? Je doet wat water op een inktsteen en dan wrijf je een blokje inkt, wat dus in feite gewoon koolstof is, lampenzwart noemen ze het ook. Vroeger haalden ze het uit de binnenkant van een lamp, waar dat dan door de vlam van een olielamp was aangekoekt. Dat wrijf je zo, dat water, en dan lost de inkt op. En dan heb je een enkele penseel in zo'n bamboestokje. En daar kan je dus een klein beetje inkt opnemen. En dan ga je naar je schilderwerk. En daar kan je dus heel mooie lijntjes zetten, maar ook brede vlakken maken op papier wat het absorbeert, dus het trekt erin. Ik ben hier net aan begonnen, dus ik kan hier nog niet echt aan gaan werken, omdat ik moet nog bedenken hoe ik dat ga doen. Maar ik kan wel een paar lichte tonen zetten. Is het een speciaal soort papier ook? Ja, dit is rijstpapier. Dat is dus een soort vloeipapier, lijkt het, als je erop werkt. En als je dat dus nat maakt, dan trekt het water gewoon naar buiten. Dus het blijft er niet op liggen zoals op aquarelpapier, maar je kan er bijvoorbeeld in het water
kan je wat vagere lijntjes trekken. En daaruit komen dan de schors van deze merkwaardige oude den. Dit is dus een eik in het oerbos van Białowieża in Polen. Met daarvoor blaadjes van een linde die daar ook groeien. En daar waren jonge linden die zo voor die eik langs gingen. En ik vind dat altijd het mooiste van het bos. Behalve de schaduwen die er zeg maar op volkomen onnavolgbare wijze doorheen spelen. Dus al die plakaten, bladen van jonge boompjes die zo overal voor en achter langs gaan. En dat vormt zo uiteindelijk een soort van ordelijke, maar niet begrijpelijke toestand. Omdat er zoveel blaadjes en zoveel structuren door elkaar spelen. Dus eigenlijk zie ik een bos ook als een soort installatie waar een mens eigenlijk niet aan kan tippen. Als je ziet, dat zijn installaties van structuren die 30, 40 meter hoog zijn. En die dan op elk niveau van zo'n stam of van de bodem weer 1000 details laten zien. Dus het is helemaal uitgewerkt en eigenlijk helemaal abstract. Als je zeg maar aan de schors denkt en aan dood blad op de bodem en aan blaadjes van het loof in de lucht. Dat zijn eigenlijk allemaal patroontjes die een beetje door elkaar heen spelen. En je kan bijna vergeten dat het om groeiende natuur gaat als je er zo naar kijkt. Als een soort van natuurlijke installatie. En ik vind ook het bos, daar voel je als in een soort, daar voel je binnen als in een zaal. Maar je bent buiten, dus het is binnen met een maximum aan licht en lucht en vocht en... Het is eigenlijk het beste van twee werelden. Hebben bomen ook een bepaalde symboliek voor jou, Michiel? Er is traditioneel heel veel symboliek aan bomen gehecht. En die ken ik misschien wel. Dus het omhoog streven, het naar de hemel opstijgen en zo. Dat voel ik zelf minder bij het zien van bomen. Maar wat me ook buitengewoon altijd intrigeert, is het eindeloze vertakken van bomen. Dus je hebt een massa, die stam, en hoe dikker hoe beter. En die vertakt zich op een gegeven moment en dat worden takken en die takken dat worden twijgen. Dus die verliezen zeg maar hun volume, dat worden lijntjes. En die lijntjes die lopen dan uit in plakkaatjes, dus in tweedimensionale platte blaadjes. En die blaadjes die verdwijnen in de lucht, vooral hoog in een boom is het alsof die boom echt opgaat in de lucht. Dus voor mij is een boom een soort aardse overgang naar de hemel die van volume, van stof, van harde, zware stof naar lichte, minder dimensionele blaadjes en dan lucht die daartussen zit. En als je bijvoorbeeld die boom hebt, die oerwoudboom. Dit is een boom die zich, die als het ware explodeert bovenaan zo'n eindeloos lange, brede stam. En dan alle kanten opgaat. Dat vind ik toch ook wel heel suggestief. Zoals die boom zich zeg maar verheft boven de aarde. En dan op een gegeven moment een hele nieuwe bol, een nieuw aardrijk daarboven sticht. Waar vogels leven en apen parasieten groeien, orchideeën bloeien. En dat heb je eigenlijk alleen in de tropen, dat soort enorme gevaartes. En je ziet ook die luchtwortels naar beneden komen, die als kabels zijn, die zo'n boom dan verankeren in het omringende bos. En natuurlijk wat altijd prachtig is bij bomen is hoe ze scherp tegen de lucht staan afgetekend. Dus een hele sterke contrastwerking. En dat probeer ik dan met de vlekken van het aquarel te benaderen. Dus die hele scherpe afgrenzing van zo'n vlek waar dus veel water duwt het pigment naar de rand.
En dat vormt dan harde structuurtjes. Ik hou wel van een beetje harde vlek. En daarachter zitten dan soms wat water, wat vlekken die uitlopen in het papier. Om te suggereren dat daarachter nog meer van dat soort loof zit.